van die boei naar die boei. Ja. Ja? Nou, daar moet je straks heen. Dus wat de zaal en dan die kant. Ja, oké. Het is ook voor het vernemen dat het nou veroorzaakt wordt, want het schip gaat meer te trillen. Ja. Dus we krijgen wel wat meer water. We staan op een grijze boltjalk. We van Jotje 31. Dus we gaan, dus hebben we helemaal ombouwd. Hele kapper al allemaal 44 centimeter omheen vanwege de horecawetten tegenwoordig. En daar hebben we een pannenkoekschip van maken. Ja, dan is het pannenkoekskip klaar en dan begint het avontuur pas. Ja, maar net meer voor mij. Dan kom ik wel hier te koffie drinken en een pannenkoekje te eten, maar voor de rest niet meer. Maar wat voor gevoel je had dit nou? Dat je nou die oerstek naar dak een maatje kunnen met dit schip? Een goed gevoel dat het project haast klaar is. Ik heb in de opvang gewerkt in het Lichtpunt in Kalmersweg. En daar die ik financiën van de bewoners. En dan voelde ik me op dat die mensen heel slecht weer aan de slag konden komen. En dat liep je net los. Dus ik denk, ja, wat kan ik daar aan doen? En zo is het zo'n idee ontstaan om pannenkoekskip te beginnen. Want ik wil uiteindelijk iemand aan het werk helpen die langdurig in de bijstand zit. Dus straks maar we hurden varen, dan moet je tolven. Het is een jochen. Ja. Tof, hè? Ja, tolven, dus het staat die boord. Nou ben je al een heel skof met dit project waande. Is het nooit noffelijk dat het hartstikke vier is? Het jouwt wel een stukje rust. Als het straks klaar is. Dat wel. Want hoeveel werk heb je hier wel net van hoorn? Nou ja, ik heb maar vanuit 2 hier, elke jongen en elke sneeuw. Dat is een heel lange soort. Het is heel lang geworden, maar wij hebben een hele lange adem. We hebben nooit op, jong. En kun je ook zelf nog wat pannenkoeken bakken? Ik ben creatief genoeg. En dan zie je er een schuitje Berenburg terug. Nou joh, de oude tijd heel een soort oefening kind, denk ik. Wij hebben uit eten, ze staan gewoon op pannenkoeken. Nou, je bent er. Ik ben er eigenlijk. Ja, precies. En hoe is het nou? Het laat je nou op je maar een plakje? Nou, het is de laatste loodjes nog even en dan kan het beginnen. Ja, een stapje dichterbij weer. Naar de eindstreep.